Hallo lieve mensen, mijn naam is Riksa de Bode van RTV Scheldemond. Ik sta hier voor het Swing College waar ik een aantal leerlingen en medewerkers heb gevraagd om terug te blikken op 2023. Wat waren hun mooie momenten, wat waren de minder mooie momenten en wat voor boodschap hebben ze voor jullie voor 2024? Vertel eens even, wie ben je en wat doe je hier? Oké, ik ben Nina de Krijger en ik werk hier als onderwijsassistente op het leerplein op het Swing College. Wat leuk! En wat doe je daar precies? Ik ondersteun lessen, ik help de kids hier met als ze hulp nodig hebben met huiswerk en zelfs ook met andere vragen. Dus het is heel breed iets. Ja, Echt heel belangrijk leuk. werk. Ja, absoluut, zeker. Superleuk, fantastisch. Hoe heb jij 2023 ervaren? Goed, ik heb heel veel dingen geleerd. Ik ben ook sinds dit schooljaar hier begonnen. Dus ik heb een hele grote switch van het kappersleven in het onderwijsleven gestapt. Dus ja, heel veel dingen veranderd, maar echt wel op de positieve manier. Super, mooie carrière switch. Ja, absoluut, zeker. Leuk. Als een leuke schooltijd. Gewoon gezellig met vriendinnen. En ja, gewoon een leuke schooltijd gehad. En gaat het goed op school? Ja. Fijn, dat is al belangrijk hè? Ja. Ik vond het een leuk jaar en het was een leuke zomervakantie en nu weer op school. Ja, ik vond het wel een mooi jaar op zich. Maar alleen zijn mijn opa en oma overleden dit jaar. Je opa en je oma? Ja, mijn ook stiefoma. niet? Jongen, dat was wel even heel heftig denk Ja. ik. Ja. Dus het was wel je verdrietigste moment dit jaar Ja, denk ik. jawel. Ja, wel. dat snap ik. Ja. Dan moet je afscheid nemen. Ja, Ja, terwijl je daar helemaal niet op zit te wachten. nee, totaal niet. Nee, dat snap ik heel goed. Ja. Het was een leuk jaar voor mij tot nu toe. Dus, Ja? Leuk jaar gehad? Ja, best wel leuk. Ja? Leuk jaar gehad? Ja. Ja? Goed, alleen de cijfers waren minder. Je cijfers waren minder. Oh, wat ga je eraan doen? Ja, beter leren. Beter leren. Kun je dat? Soms. Soms. Als de sterren goed staan, lukt het. Ja. Oké, cool. Goed, een gezellige klas en goede cijfers. Ja? Oh, dat is Ja. belangrijk, toch? Ja. Nou, het begon een beetje moeilijk, maar nu gaat het eigenlijk wel goed. Ja, ik vond het zelf eigenlijk best wel snel voorbij gaan. De tijd vliegt voorbij als je bezig bent. Het is, Ja, hè? ja, Het is ongelooflijk, hè? ja. Ja, joh. Ja, voor mijzelf heel heftig met bepaalde redenen. Maar ook buiten het nieuws en alles liep ook allemaal niet zo heel soepeltjes. Verder rest heb ik wel een mooi jaar gehad, zeker. Ik zelf wel. Nou, gelukkig. Ja, eigenlijk heel erg fijn. Ik ben natuurlijk wel begonnen met mijn nieuwe baan, want ik werk hier sinds september. Dus ja, dat was een hele leuke ontwikkeling. En waren er momenten afgelopen jaar die je minder leuk vond? Heb je een spannend moment gehad, of een verdrietig moment, of een moeilijk moment? Niet dat ik weet. Nee? Nee. Alles ging eigenlijk Ja. smooth en gladjes? Ja. Hartstikke fijn. Nog niet echt. Nog niet echt? Nee? Oh, gelukkig. Nee hoor, op zich niet echt. Nee? Beetje- Niemand gegaan of ziek geworden? Nee hoor. Oh, gelukkig. Ja, vorig jaar stond ik niet echt op overgaan, maar ik heb het al gehaald. Dus Dat was even moeilijk. ja. Ja, dat snap ik. Nee, niet echt heel erg eigenlijk. Nee? Niet op school, niet thuis? Ja, ik ben op vakantie van de bergen gevallen. Maar Oh, ja, dat deed wel pijn, maar het is op zich wel een mooie herinnering. ja. Oh ja, dat is altijd, hè? Ja. Toen hebben we een beetje stoer verhaal achteraf. Ja. Ja, dat precies. Oké. Ik ben mijn oma verloren en dat vond ik wel het lastigste van 2023. Ja, dat was je moeilijkste moment. Ja. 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 Maakt niet uit hoe oud we zijn. Als we Ja, onze dat oma is kwijtraken, het. Ja. dat is Ja, gewoon heel en verdrietig. het was mijn laatste oma, dus dat is natuurlijk ook nog wel eens, Ja. dat is nog extra Ja. vervelend. Ja, ik was 36 toen mijn Ja. laatste oma doodging. Dus dat Nee. maakt niet uit, dat is gewoon heel verdrietig. Ja. Ja. Ja, toch wel echt die keuze te maken om toch nog te gaan switchen. Want ik was heel comfortabel in het kappersleven. Maar uiteindelijk heb ik nog een beetje kunnen meekrijgen van het van jongs af aan toch nog eventueel docent zouden willen worden. Ik ben nu ook geen docent en ik wil ook geen docent zijn. Maar om toch die switch te gaan maken van om het toch nog maar gewoon te gaan doen. Ik ben nog jong en nu wil ik nog andere dingen gaan doen. Dus nu kan het nog. Dus ja, het was heel spannend en heel lastig, maar ik heb er ook echt heel veel voor geleerd. En ik ben ook echt blij dat ik het heb gedaan. Ja, wat stoer. Wat stoer. Dat zien we vaak pas achteraf, hè, als we een Ja. keuze maken. Of Ja. Op het moment zelf is het heel moeilijk en dan daarna denk je, hartstikke goede keuze. Zeker, Super. zeker. Wat was je allerleukste moment van 2023? Ja, ik ben echt wel een uitgaanspersoon. Dus ik ben naar een festival geweest hier in de buurt met een paar vriendinnen. En ik heb heel veel tijd kunnen doorbrengen met mijn vriendinnen. Dus dat is echt wel hetgene wat ik heel erg koester, zeg maar. Ja. Dat is echt het fijnste, ja. Wat
Dat we op kamp gingen. Vorig jaar. Ja. Superleuk. Vond ik al leuk. Fantastisch. Vakantie Italië. Dat was wel leuk. Met je familie? Ja. Oh, gezellig. Nog broertjes of zusjes? Ja, een broertje. Ja. Doet hij een beetje leuk tegen je? Ja hoor, zeg al. En heb je ook mooie momenten gehad dit jaar? Ja, ik ben op vakantie geweest naar Griekenland en Oostenrijk. Dat was wel heel mooi. Oh, dat is leuk. Ja. Mooie herinneringen gemaakt. Ja, dat wel, ja. Ik vond de zomervakantie wel heel leuk. Ik ben Ja? op vakantie geweest. Wel meerdere. Ja? Vertel. Wat was je allerleukste moment? Dat ik een jaar had met mijn vriendin. Leuk. Oh, spannend. Ja, dat was wel heel leuk zeker. Ja. Ja, dat snap ik. Toen ik met mijn ouders en vrienden van mijn ouders naar een pretpark ging. Leuk. Veel plezier gemaakt. Mooie herinneringen Ja. gemaakt. Leuk. Dat ik met werk naar Walibi ben geweest. Leuk. Ja. Veel plezier gemaakt. Ja. Top. Ik denk toch wel mijn hobby's, wedstrijden en zo. Dus Wat doe je? mountainbiken. Mountainbiken. Ja. Oh, leuk. Heb je veel wedstrijden gehad? Ja, heel veel. Maar ook wel van veldrijden. Maar dat is een beetje bij. Dat ik ging helpen op een boerderij. En toen ik en Janiek Heinsdijk, die vind ik wel aardig. En toen gingen we in een trekker rijden en toen reden we bijna tegen de auto aan. Oh, ging het nog net goed? Ja, net wel hoor. Oh, gelukkig. Ja, hoor. Oh, gelukkig. En je weet hoe het ding werkt, of niet? Ja, tuurlijk. Oh, fantastisch. Mijn allerleukste momenten is gewoon heerlijk met mijn kindjes zijn. Ah. Dat is het leukste. Heb je kindjes? Ja, 2. Twee? Hoe 2 oud zijn meisjes, 2 en 5. ze? Ah, leuke leeftijd. Ja, zeker. Ja. Uitdagend. Ja, dat geloof ik. Ja, ik heb het allemaal gehad, maar ik weet nog precies hoe het was. Ja, heel intensief. Ja, zeker. Hartstikke leuk. Ik denk dat ik er wel meer heb dan 1. Maar ja, hier beginnen met werken, dat was voor mij wel echt een hele fijne omschakeling, om het zo maar even te zeggen. Ja. Dus daar ben ik wel echt heel erg blij mee. Wat fijn, wat Ja. leuk. Super. Ja. Nou, volgens mij zit je helemaal op je plek. Ja, zeker. Is er nog iets wat je tegen de leerlingen, de ouders, de mensen thuis wil zeggen over kerst, over nieuwjaar? Heb je nog een kerstboodschap voor de mensen? Nou, ik wens iedereen sowieso een heel fijne feestdagen en een heel erg gelukkig nieuwjaar. En ik hoop met heel veel liefde en gezelligheid rond iedereen heen. Ik hoop dat iedereen gewoon gelukkig en gezond kan blijven. En wat minder ruzie en gezeur is op de wereld. Maar vooral gewoon genieten van het leven. Nou, dat ze gewoon een fijne kerst hebben en dat het gewoon leuk wordt. Fijne kerst voor iedereen, fijne feestdagen. Veel plezier met kerst allemaal. En een leuk 2024. Iedereen een fijne kerst en een gelukkig nieuwjaar. En hopelijk is volgend jaar een goed jaar. Dat ze een mooie kerst en een gelukkig en gezond nieuwjaar mogen krijgen. Ja, gewoon lekker rustig feestdagen en een gelukkig nieuwjaar. Dat ze heel veel plezier moeten maken op kerst en met hun familie. En gewoon een fijne kerst en een gelukkig nieuwjaar van maken. Nou, dat ze een superleuke kerst hebben met familie en vrienden. En een superleuk nieuwjaar. En ja, dat ze gewoon gezond het nieuwe jaar in gaan. Dat iedereen kerst leuk moet maken en even niet moet denken aan de moeilijke tijden. En gewoon nu een beetje alles leuk probeert te maken. Ja, prettige kerst en gewoon pakken wat je nu nog kan. Ja, ik zou alle mensen thuis een prettige kerst en een gelukkig nieuwjaar wensen. Nou ja, gewoon over het algemeen. Wees een beetje lief voor elkaar. Hou het rustig en zorg een beetje voor elkaar. Ja, hartstikke mooi. Dankjewel, super. Alsjeblieft. Dank je. Vanaf deze plek als presentator van RTV Scheldemond wil ik jullie allemaal hele fijne kerstdagen wensen. Een heel goed uiteinde en een heel mooi, liefdevol en vooral vredig begin van 2024. En 2024 gaan we met elkaar ook weer hele mooie programma's maken voor RTV Scheldemond. Ik wens jullie allemaal hele fijne vakantie en tot volgend jaar. Riksta de Bode, RTV Scheldemond.